Nou, ja, ik zou zeggen, welkom bij Harry zijn vlog. Nou, ze zijn al bijna net meer te tellen. En we hebben er nog altijd volle plezier in. Ja, ik heb natuurlijk elke week praat ik wel met mensen die in de muziek zitten en die wat leuks te vertellen hebben. Vaak denk ik wel, nou, wat ik zelf te vertellen heb, is nou wat leuker dan wat Jo te vertellen hebben. Maar ja, dat kijkt net tegen zijn man of vrouw zeggen, want dan is het interview dan even lekker ouder aan. En ja, het bent toch er ook in. Maar ik zit nou van een week aan tafel bij een man die toch echt wel wat te vertellen hier. En daarna is ik nou een geweldig jongenkoor. Fernando Varela uit Puerto Rico, Zuid-Amerika. Een man echt met talent die echt, nou voor mijn gevoel wel dat de grutten in de operawereld hebt. En nou heb ik natuurlijk al verschillende grote operazangers sprussen. Ik ben al eens bij José Carreras op visite geweest in Hamburg weer dat. Toen werd kleding voorgeschreven aan de platenmaatschappij. Ik moest een pak aan hebben. Dus ik kom naar die hotelkamer binnen in mijn pak. Het was hartstikke warm en ik heb die strop daar sjorren. En dan zei José Carreras, die zit daar in vrije tijd nu. Die zei van, waarom heb je een pak aan? Dat pak past helemaal net bij jou. Nou ja, toen dacht ik van ja, nou, waarom ben ik nou inderdaad in de pak kwam? Het moest, maar goed. Ik heb mij kostelijk met hem af van maken en zo heb ik mij kostelijk met Fernando Varela van maken. Alleen dat het verschil tussen Fernando en José is dat Fernando die moet het nog even maatje. Maar ja, gezien de reacties op zijn optredens over de hele wereld, dan komt hij er wel. Hij wie een man die toen hij begon met zijn zandje, die was hij al professioneel in de muziek bezig. En toen hij zangles nam, toen zei de zangleraar van nou ja, ik weet net of dat ooit wel wat met jou wordt in de muziek. Dat jou daar wel echt genoeg talent voor hebben. Maar ja, een zangleraar kan je vergissen en dat is nou nog wel duidelijk geworden. Fernando Varela die had het inderdaad helemaal op een stem gekregen. Hij had een geweldige stem. En ja, ik heb nou optreden zien, ik heb mijn sprussen en ik vind het, ja, ik vind het een talent. Ja. Welcome back. Fernando Varela. Come on, Fernando. When a man loves a woman, can't keep his mind on nothing else. He'll trade the world for the good thing is found. Yes, I'm on my way. Wow. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Yes, I'm on my way. Mighty glad you stayed. Absolutely on his first note, you know automatically he understands where he's going. You know exactly what he's doing. By the way, brilliant. Ma il mio mistero è chiuso in nessun saprà, sulle tue bocche la dirò quando la luce. Did you ever stop to notice all the blood we shed before? Vince!